Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in en vandaag gaan we in gesprek met niemand anders dan Paquito Stefano Biervliet. En we hebben zo al een beetje vernomen in enkele voorgaande interviews dat hij praat over een movement. En u weet, wanneer ik hoor movement, dan laat ik soms enkele mediums eerst het interview doen. Dan ben ik sana een movement precies. Want ik zal u vertellen, ik ben zelfs even ook op het veld geweest. Ik ben naar Para geweest. Ik ben naar Latour geweest, Rangu. Ik ben naar Sofia geweest. En een aantal mensen hebben me gezegd van, ja, Usnabaka Paquito, movement. Maar ik probeer informatie te krijgen over die movement. Maar ik krijg maar geen informatie. En dat zit me even dwars. Vandaar dit gesprek. Om even te vragen van... Hey, maar sana een movement schreef u? Want iedereen vraagt zich af. Moeten we denken aan een nieuwe politieke partij? Moeten we denken aan een partij waar hij zich gaat aansluiten? Moeten we denken aan machtsovername? Er zijn zoveel vragen die ik binnen heb gekregen van Otegwa Paquito. Maar laat me mijn intro niet te lang inleiden. Alston Sanayong in een gesprek met Paquito. De heer Paquito Stefano Biervliet, hoe gaat het met u? Ontspannen. Ontspannen. Ontspannen? Ja, rustig. Je ziet er ook heel ontspannen uit. Zeker. Zeker. Ja, je was, laten we even bij het begin beginnen. Je was, ik denk 2 maanden geleden of 3 maanden geleden in Nederland. Wat deed je daar precies? Nou, persoonlijke zaken. Persoonlijke zaken. Ja, je bent niet gegaan daar zo voor je politieke carrière? Nee, ook voor studie. Om te kijken als ik kan studeren daar. Om me verder te gaan verdiepen in politiek. Maar voor de rest ontspannen. Ontspannen. En heb je die studie kunnen vinden daar zo? Jawel, jawel. Jawel. Dus eigenlijk zeg je aan de kijkers, de kans is groot dat je daar gaat studeren? Nee, ik ga niet daar studeren. Ik ga het online doen, maar ik ga niet daar studeren. Oké, Ja. Dat is een positieve stap. Zeker. Dus je laat je nog bijscholen en et cetera. Zeker. Nee, duidelijk. En toen je daar was in Nederland, wat is je daar opgevallen? Hoe heb je dat allemaal ervaren? Nou, het was gezellig. Ik heb het altijd gezellig in Nederland. Ik ben een fan van Kwaku Festival. Mijn geheel gezin is daar, mijn familie is daar. Dus ik ga de man dat ook toe. Dus ontspannen. Ja, hoe maakt je gezin het? Triljoen. Triljoen. Oké, nee, duidelijk. Ze hebben geen, ze ervaren geen, hoe zeggen ze dat? Jouw politieke carrière heeft geen invloed op je gezin? Dat ze last ervan ondervinden? Nou, qua mijn politieke carrière wil ik niet dat mijn familie of mijn gezin in moet bemoeien. Het is een keus van mij. Ik heb ze uitgelegd dat dat mijn keuze is. Dus dat ze afstand daarvan houden. Laat me mijn ding doen, hun doen hun ding. En het liefst wil ik niet dat ze moeten bemoeien in mijn politieke carrière. Oké, nee, dat is dat duidelijk. Dat is een keus waarvoor ik
heb gekozen. Ja, nee, dat is dat ook duidelijk. Je bent momenteel uit de pro, Ja. weet je. Het was een wawand sa bij oppo ete ama bij vers awand dat drie no de. Het was nooit een want voor mij. Mijn haar moet toch gewoon. Omdat ik niet eens was met bepaalde dingen. Geen ruzie nogmaals met het hoofdbestuur, maar mijn haar moet toch. Je hebt geen ruzie met het hoofdbestuur. Nee. Hebben ze je weer benaderd om te zeggen van luister, weet je, we hebben wat in onze statuut, maar achteraf zien we dat het anders kan of het hoefde niet op die manier te zijn. We gaan het Ze hebben herzien. me niet benaderd. Dus ze laten het precies zo. Ja, precies zo gelaten. En ook al zouden ze me benaderen, ik heb al een besluit genomen om niet meer in de pro te gaan. Ja. Je hebt je lidmaatschap opgezegd? Zeker. Oké, nee, dat is dat duidelijk. En dan gaan we nu verder met je politieke carrière. Stefano, hoe verder met je politieke carrière? Nou, met mijn carrière gaat het altijd goed. Het is altijd positief omdat ik het volk achter me heb. Mijn focus is altijd Suriname. Er is niks anders geweest dan Suriname. Natuurlijk heb je een partij nodig om het land te leiden. Je hebt deskundige mensen nodig of mensen die toch wel moeite willen maken voor alle bewoners van Suriname en het land zelf. Maar mijn inzet is altijd positief. Het concept van mijn politieke carrière is altijd het land en het volk. Dus het is positief, het gaat heel prima. Het gaat heel prima. Heel prima. De heer Stefano Biervliet, u hebt een vonnis, is een vonnis toch? Ja. Op uw naam. Hoe zit het met die zaak momenteel? Ik heb binnenkort een afspraak met mijn advocaat. Sowieso ga ik in hoger beroep. Omdat het heel erg frappant is dat we met beeldmaterialen naar de rechter zijn gegaan. Waar er mensen met maskers waren, mensen met messen, met scherpe voorwerpen daar waren. Of met wapens. Uitgelegd, het ene al. Ook beeldmateriaal heeft getoond dat mensen de buschauffeur of de truckchauffeur had bedreigd. Het is heel erg raar dat ik toch gevonnisd ben, dus we gaan in hoger beroep. Oké, je gaat in hoger beroep. Momenteel is het zo dat je... Wat houdt je vonnis in? Mijn vonnis houdt in dat ik mij 2 jaar lang niet in aanraking mag komen met de politie. En dat ik mezelf moet gedragen ter alle tijden. Ik kan me niet indenken dat ik me heb misdragen. Of ik kan niet indenken dat men zegt met antwoorden, je mag niet de straten op. Ja, maar het is veel omvattend, hè? Voor mij niet, want ik kan altijd improviseren. Want nu, als je zegt, luister nou, je wilt een protestactie, of ook al zou het geen protestactie zijn, je zou een protestactie ondersteunen en je naam komt op een flyer bijvoorbeeld, als te zijn, je ondersteunt die actie. De man tak, if you want tiki, nakadagu de, maar je vindt het snel. Weet je, leef je momenteel in een soort van spanning van, ik moet echt weten wat ik doe momenteel. Ik weet waarmee ik nu bezig ben. Ik weet wat ik doe. Ik ben iemand, ik zoek altijd naar een plan B. Als plan A niet lukt. En vandaar dat ik bezig ben met een movement, is een andere story. Ja. Misschien protestactie of mensen zien zitten te rennen in de stad en gebouwen zitten te branden en al dat soort activiteiten. Ja. Het is een positieve movement waarbij ik met duizenden mensen naar een politieke partij ga om ze te ondersteunen om deze verkiezing grandioos te winnen. Ja, maar voordat we gaan op die movement, Ja. want zo met die we uitgebreid op een movement, maar vind informatie, mis wat kan man op strati. Ja. En ik vind dat sneu. En jij wilt me ook niet zeggen, alhoewel we een goede band hebben, maar dat mag. Weet je, we moeten dat ding gescheiden houden. Maar terugkomen, toch? Heb je zoiets nu in je leven van, ik moet weten welke stappen ik onderneem, ik moet weten waar ik naartoe ga, ik moet weten wat ik doe, zodat ik niet in aanraking kom met de justitie. Is dat moeilijk voor jou? Het is niet moeilijk omdat ik niet zo ingesteld ben. Maar je begrijpt me toch? Zeker. Ik stel die vraag omdat, no joh, je kon een movement, even goed de man kan tak, pakito die wa oso ja, wodra oso tap. Klaar, hè? Ja. Een voorbeeld, hoor. Is een voorbeeld. Dus leef jij in een soort van spanning, of laat ik niet zeggen een spanning, maar je bent echt voorzichtig met de stappen die je maakt. Nee, ik ben voorzichtig met de tegenpartij. Ik ben voorzichtig met de mensen die nu aan de macht zijn. Met hun ben ik voorzichtig. Weet je, omdat ze alles op alles gaan doen om mensen uit te schakelen. Met hun ben ik voorzichtig, maar ik ben ook scherp. Vandaar dat ik van tijd tot tijd met beveiliging loop.
Weet je, er zijn ook situaties geweest waar mensen dingen in mijn bak wilden zetten. Isabi toch? Alla de informatie dat ik zie bak. Dus met hun ben ik voorzichtig, maar ik ben ready voor ze. Weet je, en omdat ik gevorderd ben, dan moet deze mensen moeten grandioos verliezen toch? Want van je kan vonnis van Malik me, terwijl je bij Wakabaka me ook toe. Ja. Isabi toch? Als de president wist hoe ik ingesteld was, mocht hij me nooit zien als een crimineel. Maar eenmaal hij me ziet als een crimineel, dan zie ik hem als een verrader. Begrijp je? En wat heeft hij gedaan? Heeft het volk in de maling genomen. Hij heeft gelogen, heeft het volk bedrogen. Hij heeft alles erger gemaakt, hij heeft niks beter gemaakt. Integendeel is alles beter voor hem geworden. En zijn familie en zijn gezin en iedereen van zijn kant. Maar volk heb je. En als je met het volk te maken hebt, if je gonna a volk, dan heb je te maken met mij. Ja. Ja. Yes, maar Paquito, als je nu terugkijkt hè, naar 17 februari. En dit is, je moet goed naar me luisteren. We hadden de heer Desiderlano Bouterse aan de macht. Je hebt geprotesteerd. We hadden Santoki aan de macht. Niet lang volgens mij, Diamas Don Yusuf begin protesteren. Ja. Toch, dat geeft wel een beeld van objectiviteit. Van, Luku, mino protesteer, me protesteer, ga kondre. Oké, nu daar jij een vonnis hebt gekregen op je naam. En ik weet hoe je je voelt, denk ik, dat je onschuldig bent. Zeker. Is dat toch? Zeker. Dat je maar begrijpt bepaalde sma, ik zou noemen misschien politieke mensen, etc. Maar laten we noemen met name de heer Bouterse. Toch? Dat altijd amang tak lukumi de onschuldig ook toe en hoe amang, die man is verdwenen. Ja. We hadden dat ook met Bordeaux, hebben ze bepaalde dingen, heeft gezegd hij is onschuldig, die man is verdwenen. We hadden toen de mensen ook van de VHP, van je kaart man dat die baka minister van Financiën tijdens Bouterse, hij is verdwenen. We hadden de heer De Haan, hij is verdwenen. Iedereen is verdwenen, jij bent gebleven. Ja. Weet je toch? Teluk den cases dat hij nu deed. Heb je nu een andere denkwijze van? Als rechterlijk systeem? Ja. Zeker. Zeker. Ik vind het triest dat ons rechterlijk systeem zo eruit ziet. En het heeft me een heel ander beeld laat ik krijgen. Omdat ik weet dat ik 100% onschuldig ben. Ja. En als je een onschuldig persoon als mij een vonnis geeft, dan geeft het je vraagtekens. Is de heer Bouterse werkelijk schuldig? Is de heer De Haan werkelijk schuldig? Weet je? Ja. Want ik zit er zelf in. Weet je, kijk, ik had tegen de voorzitter van de pro gezegd in het verleden, de moet vonnis mee. Maar dat nou, de man voor mij, dat de moet vonnis mee. Omdat je te maken hebt met een systeem dat verziekt is en corrupt is. Weet je, en aan de hand daarvan heb ik 100% gelijk gehad. Kijk, ik ben gevonnis, omdat ik wist dat ik te maken had met iemand die niet van verlies houdt. Hij gaat alles op alles doen om te winnen. Iedereen die in zijn weg komt, gaat hij willen verslaan. Weet je, kijk wat er 8 december is gebeurd. Eerlijk is eerlijk, ik was er niet bij. Ja. Ik ben blij dat ik er ook niet bij was. Ja, maar gewoon objectief bekeken, hè? Ja. Ik kan er ook weinig over zeggen. Ja, maar als ik gevonnis ben en ik zie dat ik onschuldig ben en meerdere mensen zijn gevonnis, kan ook dat hun onschuldig zijn. Ja. Begrijp je me? En Ja. aan de hand daarvan heb ik een ander beeld van gekregen. Ja. Heb je nog trust in de rechterlijke macht? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Het hele rechterlijk systeem moet vernieuwd worden. Als jij in mijn situatie zou zijn, zou je me begrijpen. Ja, niet voor niemand dat stel ik je die vraag, omdat misap sanning tegen onschuldig, weet je toch? En jij bent een van de mensen, satak, je longi mistrafu, mofeting. Ja. Vandaar die vraag. Ja. Weet je toch, oké, trama longwe, ze zullen een reden hebben en et cetera. Oké, als je zegt van luister nou, je abtros in een rechterlijke macht, hoe denk je dat het komt? Heeft het te maken met politiek of heeft het te maken met een corrupt systeem? Het hele systeem is corrupt, politiek ook. Kijk, als je mij gaat vragen welke politieke partij heeft geen corruptie gepleegd, kan ik geen enkel aanwijzen. Alle politieke partijen op Afrika. Is dat toch? En omdat alle politieke partijen op Afrika, dan gaan we maar kansen met ze moeten nemen. Sotwang, Odo en Boom. That's it. Het is niet anders. Begrijp je? Kijk, in de NPS waren zoveel miljarden. Waar zijn ze?
NDP is hoeveel miljoenen? Waar zijn ze? VAP hetzelfde. Waar zijn ze? PL, waar zijn ze? Waar zijn al die gelden? Ja. Ik kan niet zeggen van, een politieke partij heeft geen vlek. Begrijp je? Wat we nu gaan doen in 2025 is gewoon, we gaan een kans nemen. Niemand kan zeggen dat er geen enkel vlek is. Begrijp je? Dus Ja. nou een kans, weet ik. Ja. Oké. Nee, dat is dat duidelijk voor ons, de heer Stefano Biervliet Paquito. Maar ik ga die vraag toch weer stellen. De pro heeft je niet weer benaderd als te zijn van luister nou. Het staat in onze statuten dat u nog mag potie in het hoofdbestuur, maar we willen je wel als kracht hebben voor de pro. Want Juna Mama sabi harasani gunu. Kijk, op dat moment toen het gebeurde, hadden ze me wel gezegd dat ik nog steeds lid ben en dat ik mee mag doen met de verkiezingen. Maar bij mij gaat het niet om lid. Bij mij gaat het om hoofdbestuurslid. Als ik mijn krachten vanaf het begin heb gegeven aan de partij als hoofdbestuurslid en ik zie dat het niet zo kan zijn dat je verdacht bent van een case en wordt geschorst. Als ik persoonlijk als persoon vind voor mezelf dat dat regeltje klopt niet. En het is onzin dat je verdacht bent. Je bent nog niet beschuldigd. Ja. Weet je, en je wordt al geschorst. Als jouw hoofdbestuur, waarachter je zo fel staat, waar je internationale naam geeft, je zo behandelt, dan wil ik helemaal in die hele pro wil ik niet zijn. Ja, Weet maar- je, en dat heb ik duidelijk gemaakt. En ik heb gezegd, ik wil ook geen lid zijn. Jullie mogen blijven met jullie hoofdbestuur en met jullie mensen, maar ik wil geen deel meer uitmaken van de pro. Ja. That's it. En ik zie niemand van de pro meer. Hoor. Ik weet Ja. niet, jij was dat gezicht van pro en dat ik met Biggie idee. Ja. Maar we zijn gewoon objectief, Ja. duidelijk. Ik hoor niets meer van de pro. Ik ben elke dag op social media. Je ziet geen interviews eigenlijk. Dat DTV, Culturo TV, Drape, ATV is er nu ook. Je ziet niets, geen Ja. interviews. Dus ik vraag me echt af hoe het gaat in de pro. Maar nu daar je gevonnist bent, van het proces dat bouwen gaat. Betekent het dat, want nu, je bent gevonnist, maar je bent met name, je moet goed gedrag vertonen. Ja. En dat eigenlijk, wanneer zou je weer mogen toetreden tot het hoofdbestuur? Bakken een periode, want Maar een periode, dan moet ik weer me gaan aanmelden als hoofdbestuurslid om deel uit te maken van het hoofdbestuur. En mijn dank aan dus lolo's aan het team. oké. Is dat beter? Ik heb zo hard gewerkt voor de partij, ik heb zo hard gewerkt voor de pro. Iedereen kent me als iemand van de pro, of kende mij als iemand van de pro. Dan behandel je iemand als mij niet zo. Ja, maar. Weet je? En if je tak dat naar je model, dan mijn model naar mijn haar misref. Oké, dan nu we gaan op movement. Ja. Pakito, ik ga uit batak in een intro, ik nog vind informatie about een movement. Ik heb je daar net in het vorige gesprek heb ik je ook gevraagd, wat houdt je movement in? Je zegt ja, hey, ook al ben je mijn broer, in Horasani commit jouw periode. En volgens mij is dat 17 februari Het kan 20. 17 februari zijn en het kan in maart zijn. Eén van die twee. Ik ben heel eerlijk met je. Oké, wat houdt je movement in? Het voorwerk dat we eigenlijk nu doen. We zijn in Pararango, Flora, Abrabroki, daar komen we in, daar Noord. Ook, we praten over duizenden mensen. Deze movement is dat mensen achter mij gaan staan en een kans gaan nemen naar de politieke partij waar ik me ga aansluiten. Dus ik ga in een politieke partij gaan, een bestaande politieke partij, geen nieuwe politieke partij, een oud politieke partij. Oké. Waar mensen eigenlijk, mensen zijn ook al moe van oude politieke partijen, maar die mensen zetten best wel een beetje vertrouwen in iemands nieuw. En met alle duizenden mensen ga ik deze politieke partij groter maken. Ik ga mijn krachten geven aan deze politieke partij. We gaan het anders moeten doen. We gaan voor land en volk moeten gaan. Weet je, dit is ook een kans dat ik neem voor mezelf als persoon. Waarbij ik kan zeggen dat ik nieuwe politieke partijen heb geprobeerd en oude politieke partijen. Weet je, en als dat niet lukt, dan ben ik wel genoodzaakt om mijn eigen politieke partij te openen. Oké, en je praat over een movement, dat wil zeggen, moet ik het zo begrijpen dat je movement, bepaalde mensen op een politieke partij POGO, de in een movement toe? Nou, dit zijn puur mensen van districten. Zwevende stemmers. Oh, first voters, zwevende. Zwevende Dus stemmers. het zijn geen mensen al van een politieke partij die zeggen van, hey, je komt naar daar, dus we join you. Nou, als ze me willen joinen, zijn ze welkom. Maar dit zijn zwevende stemmers. Masano sapsat pedemgo. Weet je, en ik wil ze vragen om vertrouwen in me te hebben. Om mijn bijdrage te leveren. Is dat beter? Maar wat zeg je, want je bent op het veld, ik zie je ook, misschien je go. Maar wat zeggen de mensen wanneer je ze uitlegt dat een movement ja, moet jaar bijvoorbeeld go in een garage DC? Zo wacht op mijn eerste vergadering. En mijn eerste vergadering is van de maand november.
Je snapt het toch? En de man ready de man dit. Ik kan je nu een voice note laten luisteren. 4000 gedeeld door 30 is 150 bus. Of 100 bus, ready. No de bak. Begrijp je me? Dus de mensen staan 100% achter me. Omdat ze ook zien van, hey, we moeten ergens gaan. Weet je toch? Iedereen vraagt me waarom geen nieuwe politieke partij. Ik hoor niks van geen enkele nieuwe politieke partij. Weet je? Dus Ja. ik ga mijn bijdrage blijven leveren aan Suriname. Ja. En ik ga naar elke optie zoeken om mijn bijdrage te leveren. Ja, je gaat je bijdrage leveren. Ik wil toch nog daar zo blijven dansen of schaatsen hoor. Want ik bevind me op glad ijs momenteel. Isabi, maar die desbetreffende politieke partij. Teweng des matakere nou, we gaan naar een politieke partij, kotak roos. Toch? Zeggen die mensen je niet dat, hé, maar Pakito, idee 100, nadrapen Iwango. Weet je? 100%. En dan maak ik Maar je kiest klachten ook toe. helemaal niet. De man tak ready ode. We klap nek na je baka. Mina gide mo finance maar de potis maar me feti. Mina gide ghetto youth me feti. Mina gide ondernemer, de alleenstaande moeder. Isabi toch? Smasa nek is voor ook heen. De zusters, mi zijn ook heen na at oso. De datra. Alles smasa je man die no de gides maar dat me fet no de. En dan wat trattori zei psa no de. En daarom is mijn achterband altijd achter me. Ja. Isabi toch? Daarom de strana people ik naar baka. Omdat ik altijd aan hun kant ben. Ja. En a verkiezing die ze moest winnen grandioos. When I talk about 27 zetels en 28 zetels. Je sabi toch? A verkiezing is na 34 gualog toe. Fully. Daarmee zijn we bezig. Ja. Yes, en we zijn terug. Pakito, je zegt je gaat voor 34 zetels. Sabi, waarom zoveel? Want je hoort de meeste mensen zeggen, een politieke partij moeten we niet zoveel zetels geven. Anders kunnen ze maken en breken. Nou, je ziet dat er een combinatie is en toch maakt men en breekt men. Dus het heeft niks te maken met een grandioos winnen. Of toch, wij willen gewoon grandioos winnen. Elke politieke partij zou dat willen. Ja, en wat zijn jouw voorwaarden geweest om voor die politieke partij te kiezen? Nou, het is een politieke partij, dat toch doet aan nepotisme in het verleden. De people nog bij man die zo. We konden nog een beetje eten. We konden nog een beetje ademen. Weet je, er was niet alleen tripjes hier en daar. Is dat toch? En nogmaals, grandioos gaan we winnen. Begrijp je? Voorwerk kan gaan we bezig aan het chitori. Ala de get Usman, no de na ready, but de man ready. De man domoro, de boy ko serapu. Ala de get Usman ready, de man ready no de. A eerste vergadering na Famoon, die is dat je drukte in de zaal. Je weet toch, we gaan naar verschillende districten, verschillende zalen gaan vergaderen. Dat is er voor je stampo. Tak aan op play, des maar weer voor de Orusma. Ja, maar betekent het dat we dus dan praten niet over die politieke partij wanneer je meetings gaat hebben, maar over die movement? Het is die movement, ja. Het is die movement, het is pure movement. Weet je, dit is eigenlijk ook zelf een verrassing voor die politieke partij. Weet je, kijk, sommige dingen moet je moet stappen ondernemen, je moet ballen hebben. Ja. Weet je toch, politicus kansen nemen. Het is niks anders dan kansen nemen, je blijft maar kansen nemen. En dat is waarvoor we gaan. Ja. We eigenlijk, eigenlijk, aan Saoedi bezig. Nou, ik kwam bom om elkaar inzien. No time. Snap je? En daarvoor gaan we. Ja. Ja, nee. Die movement, Ja. ben jij alleen als, ik zou zeggen, voorzitter Edema van movement, of heb je een team om je heen? Nou, ik doe het niet alleen. Ik doe het natuurlijk met mensen van verschillende districten. Ik doe het met mensen van Komowene, mensen van Para, mensen van Rango. Toekomst, zoals je weet. Toekomst naar Mipresi, Abarabroki, Isabitag, Noordzee. Nou, ready, dit is maar ready. Weet je toch, er gaan gewoon een paar vergaderingen komen in november en december. Januari op een beetje vergadering ook toe. Dan maar peaceful. Isabitag, terwijl ik naar fully. Ja, en wanneer ben je van plan toe te treden? Daar twijfel ik nog over. Het kan februari zijn, het kan maart zijn. Oké. Ja. Ja, februari en maart. En dat gaat draait allemaal omtrent de movement. Ja. En een movement voor jou, hoe angadrapen het op een movement? Die movement van jou, heb je bepaalde dingen die je wilt
die je meeneemt met je movement die je wilt bewerkstelligen voor de Surinamers of de Surinaamse gemeenschap? Ja, kijk, deze movement is om de mensen eigenlijk duidelijk te maken dat het slecht gaat in het land. En dat we een kans zullen moeten nemen met deze politieke partij. Zoals je weet is onze medische sector helemaal naar de kloten. Onze veiligheid is helemaal naar de kloten. We gaan daarvoor moeten strijden. Onze ontwikkeling is helemaal naar de kloten. Onze economische situatie ook. De scholingen, educatie. Weet je, en zodra wij niet gaan blijven strijden, want iedereen is stil, zelf de vakbonden. Ik blijf maar bewegen. Ik blijf maar mobiliseren. Ik blijf maar mensen bewust maken. En dat doe ik samen met elke Surinamer. Ja, ja. En die movement moeten we zien, like een movement dat die is alleen maar de politiek ondersteunen, dus die politieke partij. Jullie gaan in de politieke partij. Zeker. Ja, maar het wordt geen movement, pewetak jere staking tori, Nou. dit soort sandati. Nou, kijk. Wanneer ik zie van iets kan me in problemen brengen, dat is staken, dan ga ik het anders doen. Oké. Eenmaal de man horen tap zo'n fasie, de man horen links, dan moet ik rechts. Mina danga jugu, mina danga spijden. En iedereen die me kent, sapt dat mina danga spijden. Ja. Eenmaal de man play van Django, dan ben ik de man fufiapi. De man play van Django, tak ay na de man na makti, de man na aiso. Dan moet soort de man, tak na grandioos, hoe ik de man lassie. Ja. Dit is na de man laatste termijn. En meer heb batak na om 1 miljoen de maestrooi, e pai walos matapaveld. Maar mo soort tak dat na lolo sani. Mo mek de man teka money mek de man bij een Asia, aan een boero. Ja. Is habito. Maar nou wat tratoris op sa. Ja, maar. Nee, duidelijk. Als we nu kijken in de coalitie, de heer Pakito, dat wist je, misschien heeft nog maar begrepen, Sani, heeft nou een echte oorlog. Want de heer Bronto had Brunswijk de oorlog verklaard. De ageerselijke oorlog begon rust. En nu zie ik afgelopen weekend bakal qua oorlog start baka. En die man is beschuldigd van 2 feiten. Isabi toch zijn procureur-generaal moest go op de feiten dat hij baka. Weet je, hoe kijkt u naar die ontwikkelingen binnen de coalitie? En dat draait allemaal omtrent eigenlijk wat minister? Minister van Binnenlandse Zaken, Yunama Sabesribi Nis. Luister nou. Sande zo. Wama sane doen niks ne bedankt. Mek dat dit duidelijk. Uno na van veld, uno na van straat, uno in politiek. Wama sane doen niks ne bedankt. Dat is punt 1. Toch? Wama sane doen niks en pier put alles aan tapa veld gewoon. Dat betekent er is iets aan de hand. Dat betekent wa voer wa money naki. Ja. Isabi toch? Case close. Wa money naki, wa money furu. Aya panis masa de carburanto. Ja toch? Dat zijn feiten, die dingen zijn nou bij de PG. Maar hij geeft aan dat ja, het gaat te lang duren en de verkiezing moest organiseren. Dus in plaats daarvan dat liever, weet je toch? Dan laat hij alles van Brunswijk buiten zetten toch? Wat voor politieke geheimen heb je? Weet je toch? Eenmaal Brunswijk kwam Pirengi, dat Pirengi Brunswijk toen nog. Dat eenmaal die wana oorlog, dat meka oorlog start. Mina de man dat die. Maar je gaat niet op een podium staan. De kost dongen leg uittak. Ja, ik ga hem de oorlog verklaren. Wat voor oorlog? Met Brunswijk wil je voor oorlog verklaren. Brada, Lukusoma, bepaalde dingen moet je niet zeggen. Begrijp je? If mi tak mi wan oorlog, dan mi wan oorlog. Ja. En dan tak mo back down. En als je tak, je hebt om mensen voor Brunswijk voor expose. Dat expose aan man. Maar dan kan je expose aan man, dat je nou expose aan man, maar Brunswijk wel, dat je go naar APG. Dat betekent in het tranga. Begrijp je me? In tranga, if je go gewoon, je taya maar tak zijn rekening op samen poering, je moet je even PG ook toe. Ja. Begrijp je me? Maar Brunswijk alleen kan die man naar de PG brengen, maar hij kan Brunswijk niet naar de PG brengen. Mi was shit toch? If je tegen je man tak mo sorry sana wa oorlog. Dan chare wa kam even net chare wa kada betreden rustig toch? Ja. Case close. Case close. En apos draai eigenlijk om aan ministerschap. Aan de ministerschap verkiezingen komt hij Ze hebben 25 kandidaten, zoveel. Maar hij vindt een lukubo en mij put het op barkie. Welkom is u. Begrijp je me? En luku. Allemaal wana post dat no de. Maar hoe komt het dat ze zo lang eroverheen gaan? Omdat er politieke afspraken zijn gemaakt. De man aan mati onderling. De man sapsa, de man doe. Begrijp je me? En luku nou, Heer Bronto. Laten we eerlijk zijn. Als je zoveel dingen van meneer Brunswijk had,
put desa fama na dorosi me kushi sa ipsa ook. Want amai put ala sa na dorosi, put desa fama ook na dorosi. Daw si tak ay, dis nou een fair oorlog. Isabi toch? Maar if amai put die fesa pechi, dan is het toch? Neem de rustig, je op tak nou een oorlog tori. Ja man. Oké, Pakito, we gaan het gesprek niet te lang houden. Ja. Laten we een beetje gaan op de vakbeweging. Ja. Weet je, we hebben gezien de stroomtarieven bij Oppo, watertarieven bij Oppo. Die mensen hebben ervoor gewaarschuwd. De man stak aboutatori dat hij uiteindelijk is het toch doorgedrukt. Is hij toch volgens een presidentieel besluit is het toch doorgedrukt. En uiteindelijk na maanden hoor je, ja, dat ding was niet goed gecalculeerd. Dus dat want taki, de man moest draaien bepaalde sani terug. Dus we gaan minder betalen aan stroom en dergelijke. Dat is niet waar. En de vakbond zit daar aan de kant en zegt van luister, maar ik heb je gewaarschuwd. Maar de vakbond zegt ook, maar dat if mi pay moro furu, dat im compenseert me toch. Maar IMF tak no asant net tel. Geen enkel Surinamer gaat hun geld terugkrijgen. Er zijn mensen die water voor 24 en 23.000 SAD moeten betalen. Hun gaan hun gelden niet terugkrijgen. En dat weten de vakbonden ook. De vakbonden moeten minder aan tafel zitten met deze mensen en meer opkomen voor het volk. Dat is wat de vakbonden moeten doen. Allemaal, C47, alle de man. Ze praten te veel aan tafel met deze mensen. Deze mensen het is duidelijk te zien dat ze geen gevoel hebben voor land en het volk. Maar hoe komt het dat tijdens jouw protestacties, toen Bouterse met 1 SRD had verhoogd, et cetera, de man ben knap bakken, weet je? En daarom leg ik je uit, het systeem is voorziek. Dat eenmaal dat na een systeem, dat mi ook kan een movement nodig. En een movement is ook zo naar verkiezing. Grandioos. Want de vakbonden, er gebeurt nu meer dan de vorige regering. Waar zijn de vakbonden? De enige protestactie dat is gevoerd is door mij. Ja. Amoro bigi protestactie. Waar zijn de vakbonden? 17 Waar zijn de vakbonden? Mek de oppademmen voor. Begrijp je me? Mek de guastrati, mek de fit de people. Waar zijn ze? Maar vorige regering, na hier die de man bego protesteer. Daar zie ik altijd, de man de neutraal. Er gaat zoveel mis. De koers gaat omhoog. Is nog nooit zo hoog geweest. De benzine is boven de 40. Criminaliteit is nooit zo erg geweest. Kinderen, de meester skilek wat ramon. Karkong. Alles gaat mis in Suriname. De nutsvoorzieningen gaan omhoog. Kinderen hebben geen geld om schoolspullen te kopen. Of ouders hebben geen geld om schoolspullen te kopen. Pap no man bij. Brada, waar zijn de vakbonden? Dat is maar ook de man die zegt ja, chow dat de man boos dat mensen zeggen zomaar dingen. Ja. Maar je komt niet strijden voor het volk. Je komt niet vechten voor het volk. In de oppositie moet er zijn ego fout. En daar neem ik de vakbonden voor kwalijk. Ja. Weet je? Nee, duidelijk. Pakito, nog 2 laatste vragen. Dan gaan we dit interview beëindigen. Weer terug naar de movement. Je praat met politieke partijen of je teka besluitbaar in soort politieke partijen Jogo? Ik ben nu even bezig met die movement. En daarna gaan we aan tafel zitten met die politieke partijen. Ja. Maar de movement dit tapa Aigba. Dit tapa Aigba. Kijk, de movement op dit moment is vreselijk aan het groeien. Niet normaal. En wat als je movement anders beslist? Ze gaan niet anders beslissen. De man dat lijkt naar me. Na alle die mij bel me. Alle die mij ask me tak, faka, wanneer gaan we die vergadering houden? De man ready, de man die no de. De man die gonna no say de man die na save me. Isabi toch? En dat is belangrijk. Tak a eenheid de, a communicatie de, tak hiervoor gaan we. En hiervoor gaan we strijden. Ja. Weet je, en het is een kans dat we gaan nemen. Het is nogmaals een kans, het is geen zekerheid, het is geen 1.000.000% dat deze politieke partij het goed gaat doen. Het is geen 100%, het is nog geen enkele politieke partij gelukt om 100% voor het land te kiezen. Maar we gaan een kans nemen en we gaan scherper zijn naar deze verkiezing toe. Ja, nee, dan is dat ook duidelijk voor onze kijkers. We gaan niet te veel vragen stellen. Bij Amaigo, die man is nog bezig. Dus hebben heel wat mensen op het veld zeggen, ja, die man gaat richting de NPS, die man gaat richting de NDP, die man gaat richting de ABOP of de PL. Het kunnen die 4 grote politieke partijen zijn. Maar die UNO wil je you voor of je moet even wachten tot volgend jaar, zodat hij dat aan ons aangeeft. Maar de heer Pakito, ik zou zeggen, wat heeft u nog te zeggen aan de mensen in de komende verkiezing voor Amerika? Trump, Kamala Harris. Ik denk Trump ook niet. Ja, je nou een Trump-fan? Ik ben geen Trump-fan, maar Trump heeft meer voor de Creolen gedaan.
in Amerika dan elke andere, zelfs meer dan Obama. En ik kijk naar mensen die ook naar de arme mensen kijken. Zoals je weet heb ik een zwakte voor armen. Smasa wat ik moeite in Libië. Isabi toch? Hij zet wel grenzen, omdat je je grenzen moet kennen. Ja. Begrijp je? En toch Trump, luku de blakas madrape, ano de wet smawang. Weet je, en dat heeft Bush niet gedaan, dat heeft niemand anders gedaan. Obama heeft het zelf niet gedaan. En Allah is aan dat met luku toe. Ja, nee, duidelijk. En het is nu 6 maanden voor januari, februari, maart, april, mei. We net november, 6 maanden voor de verkiezingen. Isabi, wat zeg je aan de Surinamer? Nou, stembewust. Neem een kans. Het is altijd een kans. Een verkiezing is altijd een kans. is geen zekerheid. Tjarewaka, Ifusha Movement sluit je aan. Weet je toch, ik heb put in game all the way. Weet je, ik wil stemmen en ik ben een stem van het volk. Ik ga dat altijd zijn. Maar volg een movement. Kom Pakito op een lijst? Ik denk van wel, ja. Dat is Zeker. een van de voorwaarden. Zeker, zeker. Maar als je op de lijst komt, dat wil zeggen, je wil richting DNA. Weet je, maar zeg je niet, je hebt andere ambities, minister, draaiwaan. Maar focus nu toch, Ellie. Mijn begin focus naar voor de man die zie. Liba DNA pas, zoals je weet, mijn luku pastor, mijn luku minister. If asan dat ik uitzang ik kom. Mijn focus nu, VHP moeten we gaan. Dat naar mijn focus. Ekte ja, boy. Ekte, ze moeten op de... Hey, de man donder op. Maar de man donder op. Jere, maar de man taki tapa veld no de tutak. Ja, Pakito etak no de zo omdat asan voor 17 februari weer maar ede. Is dat zo? Alles vanaf 2020 toch, was ik de eerste die op straat was. Het is niet alleen 17 februari. Is wat ze het volk hebben beloofd en wat ze niet hebben gedaan. Friends en families, dat naar VAP. Alas matachiri Pan-American. Alas matachiri surfen. Deze mensen moeten weg. De man die zei biggie, boy, me tak boemboe voer samen. Deze mensen moeten opdonderen. Ja. Ze mogen nooit meer komen aan de macht. Er is nog nooit zijn zoveel gronden gestolen hier in Suriname. In geschiedenis. Niet bij de NPS, niet bij de NDP, niet bij de DNP. Brada, deze mensen moeten weg. Ze zijn niet volksbelang en volksbelang. Omes jesak, omes mijn pina, omes mijn mandi. Igwa at oso, igwa slans, igwa azet, hoe het eruit ziet. Brandweerman na pata. Hey brada, me begeren. Deze mensen moeten opdonderen. Ik ga alles doen om de VAP naar huis te sturen. Yes, dat nam je woord toe. Suriname eerst en dan de rest. Alles op alles. Alles op alles. Nee, 100% Pakito. We ondersteunen iedereen. Elke politieke partij, zoals u weet. We zijn objectief. We gaan naar NDP, we gaan NPS. We doen overal interviews. Maar enige voorzichtig. Ik kan niet voorzichtig zijn. Ik weet dat een verkiezing ik kon ja. Nou, een belangrijk verkiezing naar oil en gas. Mogio Antori. Altijd die de man interview de man voor VAP. De man, als de man noemt 6 dingen dat VAP heeft gedaan voor het volk. Ze kunnen nooit 1 ding opnoemen. Zo erg zijn ze. Is toch vreselijk? Begrijp je me? De potisma, de orusma, ze moest kiezen AOV. Oh meneer, 1800 SRD, 1500 SRD. Ja. Dan kom je met een koopversterking, no? Of van je kara rommel, koopkrachtversterking. En dan klim je alles met 250%. Deze mensen moeten op donderen naar Libisma. Dezezelfde president bij op een mofo. Dat NDP moet zich niet gaan bemoeien met IMF. Het gaat killing zijn voor het volk. Hij weet het toch. En hij weet wat gaat gebeuren na 2025. Sranas manoma hendel apina sokong. Ja, dus eigenlijk zeg je wie soort politieke partij winnie, wo abif. Wow man die. Wo buikrim strak trekken. Rim strak trekken. Arim seref no de abif doang atte. If atte no de iklari. Begrijp je? Na gas hè, oilo je hebt uno. Ja. Begrijp je? En deze mensen willen nog rijker worden. En dat gaat niet gebeuren. Deze mensen mogen opdonderen. Pakito zet zo. Ja, maar voor al je fans, welke belief kan je ze geven als persoon? Dat ik ter alle tijden. Dat je niet verandert. Nee, ik ben normaal verander. En een van de mensen sa politicus je belde man, de man is tik op moro, de man is fini moro, de man is maar jeppie moro. Arki, alle mensen die in politiek zijn gegaan in het verleden, hadden niks. Noem iemand die wat had. Ze hadden niks. Ze zijn in politiek gegaan om zichzelf te gaan verrijken. Trama bij actie, bereid op speer. Wat is speer? Vandaag de dag de man draait de bakagi potisma.
Begrijp je? Ik heb altijd wat voor mezelf kunnen betekenen. En nu wil ik wat voor het volk betekenen. Dat is mijn purpose. Mijn purpose is om Suriname weer te maken als Suriname. Zodra je over straat gaat praten, praat men nu over politiek. Dat was Suriname niet. Ja. Suriname is van, ook wat op zei, hey, fout doet idee. Ga leuke dingen doen. Daar wil ik weer gaan. Ik wil dat die Creole en die Hindustan, die Javan, die Indië en die Chinees, we moeten weer één worden. Dat is waarvoor ik ga. Ik wil dat we weer naar het hospitaal kunnen gaan en worden met liefde behandeld. Er zijn genoeg medicijnen. Daar is waarvoor ik ga. Voor verbetering voor Suriname. Niet voor een post. Daarom heb ik gezegd, een DNA-post interesseert me niet. Als het komt, komt het. Weet je? Maar ik wil gewoon een beter Suriname. Ja. Het liefst hou ik me niet eens bezig met politiek, maar met mijn ondernemingen. Begrijp je? Maar ik alles aan wakaboom. Zodra alles aan wakaboom, blijf ik me bezighouden met politiek. Ja, man. Ja. Duidelijke taal hier van de heer Stefano Paquito Biervliet. Ik zou zeggen bedankt en heel veel succes in je politieke carrière. Voorzichtig. Voorzichtig in je politieke carrière. Ja. En ik zou zeggen, je gaat op pad en we komen met je mee, want we willen zien wat je doet Zeker, op het zeker. veld. Maar dat zullen de mensen dus dan zien. Alson Sarayong is signing out. Ik zou zeggen, blijf ons volgen en until the next time. No hornot lo tambri binu srefi una de westra namang Vaderland Suriname is je vaderland Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah. Some see, some star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader. Vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.